Ik hier in Hansenemoon best nog wel wat zinnen en dan is het noffelijk. Dan viel het warm aan, omdat er ik net volle min stier. Maar dan ging ik nog buien om in uw provincie. En dan zitten soms nog een paar pittige buien ik. Maar de meest actieve buien gingen hoe grensloon. En staan er gewoon, zo'n die buien verliezen en zo de zinnen meer en meer winnen. Joen en vannacht. Joen om 8 uur is nog zo'n 18 of 19 graden, maar de zinnen erbij. Vannacht vrij helder, eerst vrij helder, maar kon ze op een mistbank. Temperaturen 9 tot 14 graden, de hegere temperaturen in de kustgebieden. En gewoon komt er meer bewolking. De wind uit zuidelijke richting waai, zwak of matig, maar letter vannacht in het watergebied alweer vrij krachtig. Maandag, meestentijds bewolkt, hier en daar even wat zin in de maandtijd. Misschien in de middag nog hier en daar wat, maar het stelt net volle var, ik ga het wel niet tekenen. Verder kans op wat lichter ruim, of een buiken en een temperatuurmoon zouden er bij de 20 of 21 graden heen. Nou ja, de wind die komt morgen uit het zuiden en het zuidwesten en die zal matig en krachtig wezen. De sterkere wind natuurlijk in het kustgebied, maar ik boppen de marden, dus een waarschuwing voor de watersport. We zorgen vooruit naar een vreed met een temperatuur om bij de 23 of 24 graden heen. Een warme dag, een buiken misschien letter, in de joentijd in de nacht kans op tonger. Sneeuw, zo'n 22 graden, ik nog een warme dag, maar zinnen, maar ik weer een bui of een buiken, in de joentijd in de nacht met kans op tonger. En sneeuw, een meest bewolkte dag met een trogrijn of soms maar een buiig karakter en de temperatuur gaat dan weer om naar de 19 graden. Nou ja, we maken morgen maar weer even in het waarschuwen.